Ja, daar zijn we dan. Ja, ik sta altijd aan die kant normaal gesproken. Ja, maar ja, ik sta te roken en dan steek ik je in de fik. En dat wil ik niet. ja. Nou. Dus, ja. Oh, dan sta je wel heel dicht bij mij. Mogen we... Debbie! Oeh, Debbie. Nou, dit is nog steeds Daniel Gerrits live vanaf de Dam te Amsterdam. En ik zag hier mensen met een clownsmuts. Hi. Ja, ik wist niet wat het eigenlijk betekende. Ja, jij moet dichterbij. Ja, dat begrijp ik. Of we gaan een klein stukje Ik word ook door de clownen gefilmd, begrijp ik. Ja. Ik ga eens even aan deze meneer vragen wat hij hier eigenlijk doet. Ja. Nou, hallo meneer met de clownsmuts. Ja, hoi. Met de clownsmuts zei ik, met de clownsneus. Ja, dit is wacht even, moet je meteen even verbeteren. Ja. Dit is een niet-medische clownsneus. Een niet-medische clownsneus. En als u dan rode, dikke lippenstift op doet zoals Bassie, is het dan ook niet-medisch mondkapje? Nou, dat weet ik niet. Maar dit is, kijk, ik zal het even uitleggen hoe dit werkt. Hè? Kijk, met deze niet-medische clownsneus bescherm ik jou. Jij staat hier onbeschermd, dus ik neem er een klein beetje aanstoot aan. Dat wil ik rustig zeggen. Ik ben nu heel dankbaar dat u mij beschermt, want u beschermt mij dan tegen... Waar beschermt u mij tegen? Tegen het clownsvirus? Nee, tegen hetzelfde als waar het niet-medische mondkapje, hè, dat kennen we toch allemaal wel, het niet-medische mondkapje. Ja. Ik ben er zelf niet zo voorstander van, want dat is gewoon heel slecht voor je gezondheid. Hè. CO2-opbouw en dat kun je gewoon allemaal meten. Het is echt heel slecht voor je. Mensen krijgen er uitslag van op hun gezicht. En het is al heel vaak verklaard door Van Dissel, door minister De Jonge zelf, nou verzin het allemaal maar, dat zo'n niet-medisch mondkapje geen enkel effect heeft tegen willekeurig welk virus. Maar ik wil natuurlijk gewoon solidair zijn met alle Nederlanders. Ik wil ook niet dat mensen ziek worden van mij. Nou, dan moet je sowieso misschien stoppen met luisteren en kijken. Maar even daarnaast. Nou, ik denk dat de mensen die nu luisteren en kijken niet ziek worden van uw gebabbel. Absoluut niet. Oh, nee, oké. Maar goed, hè, dat kan, hè. Maar mensen mogen vinden wat ze willen. Maar op deze manier, dit is mijn manier om aan te geven dat ik solidair ben. En dit is mijn niet-medische clownsneus, waarmee ik dus gewoon ook jou weer bescherm. Nou geloof ik dat ik u onlangs, ik zie u nu in de casual kleding. Ja. Ik weet dat ik voor uw camera moet blijven staan, maar ik zie u nu in casual kleding. Ja. Maar ik geloof dat ik u onlangs in het kostuum heb gezien, zo met een stropdas. En er was iets aan de hand. Kunt u mij vertellen wat dat was? Ja, ik trek regelmatig een pak aan. Het is mijn trouwpak. En ik moet zeggen, wat leuk. U bent trouw. Na 14 jaar past hij nog steeds. En daar ben ik best wel trots op. U bent ook nog steeds getrouwd? Nee, dat niet. Oh, dat houdt dus lang. Sorry, wat was de vraag? Nou, ik zag u, geloof ik, dus onlangs in een kostuum, in een bepaalde situatie. En het is me ontschoten. Kunt u mij vertellen wat voor situatie dat was? Nou, dat kunnen er heel veel zijn. Kijk, het was een situatie waarbij u in aanraking kwam met de politie. Ja, maar ik kom bijna elke dag in aanraking met een school. Je moet echt specifiek... U stond bij een school, dacht ik. Een school, oké. Een school. Staan we nog in beeld? Je houdt het in de gaten, hè? Oké. Ik had op vrijdagmiddag een brief gekregen, net als alle ouders van kinderen die op de school van mijn zoon zitten, dat er dus, ze noemden het een dringend advies over mondkapjes, maar als je het dus leest, dan het is gewoon een plicht. En we kennen allemaal de gruwelen van kinderen die op de middelbare school gedwongen worden om een mondkapje te dragen, terwijl het een advies is. En de sociale uitsluiting die daar gebeurt. Polarisatie, twee groepen kinderen, de kinderen met en de kinderen zonder mondkapje. En dit, nogmaals, terwijl iedereen weet, de minister heeft het gezegd, Van Dissel zegt het, iedereen zegt het, die dingen werken niet. En toen ik dat mailtje kreeg, toen heb ik de school gebeld en toen heb ik ze verteld, ik ga de school bezetten als jij niet onmiddellijk kapt met die onzin. En toen heb ik de burgemeester gebeld en die kon ik niet bereiken. De burgemeester van welke stad? Dat is West-Stellingwerf, dat is de gemeente waar ik woon. Wolvenga is daar de gemeente. Toen heb ik de burgemeester gebeld, die was niet beschikbaar, dus ik heb zijn secretaresse, meen ik, gesproken. De griffier van de raad. Ja, de griffier van de raad heb ik gesproken. En gewoon een keurig gesprekje mee gehad. Ik zeg van ik bel even om te laten weten dat ik maandag het Lindencollege ga bezetten. En we hebben een keurig gesprekje gehad. Ze zei van ik zal kijken of ik het kan overbrengen aan de burgemeester. Nou, dat is natuurlijk een poppenkast. Want als er iemand is die de burgemeester kan bereiken, is dat natuurlijk de griffier van de raad. Kom op, laten we eens. Ja, het is een kleine gemeente, geloof ik, West-Stellingwerf. Het is niet heel groot, maar dat maakt niet uit. Uiteraard heeft zij toelicht op de burgemeester. Stellingwerf? Dat ligt daarnaast. Ja, echt waar? Ja. Oh, jij gookt er zo van wat. Ja, oké. Nee, maar, ik dacht, ik maak even een grapje om het serieus even weg te halen. Maar u heeft dus gezegd, ik ga de school bezetten. Ik ga de school bezetten, ja. En toen ging u naar de school? Nee, in het weekend heb ik dat uiteraard genuanceerd. Want wat ik zei was uit emotie. Want zo voelde ik dat echt. Ik heb dat meteen in het weekend genuanceerd. Ik ben 4-5 keer live geweest. En ik heb dat nu. Ik zeg, ik ga een toespraak houden bij de school.
En ik kom op maandagochtend, kom ik om, wat is het, 20 minuten over 8, kom ik bij de school aan en er staat daar een politiemacht, dat wil je niet weten. En er staan de ambtenaren van de gemeente en die ambtenaren van de gemeente die proberen mij een wonderschikking in mijn handen te drukken. En ik zeg tegen die mensen, ik heb geen demonstratie aangemeld, dus ik negeer ze en ze lopen door. U bracht uw kind naar school? Nee, die kwam bij zijn moeder. Maar achteraf heb ik begrepen, hij is die dag niet op school geweest. Maar goed. En dus die ambtenaren die probeerden mij een wonbeschikking in mijn handen te drukken. Nou ja, ik heb gezegd, ik heb geen demonstratie aangemeld. Een wonbrief, dat is een brief op de openbare manifestaties waarin ze dus allemaal onzin kunnen verzinnen waarom je ergens niet mag staan. Bijvoorbeeld vanwege de volksgezondheid, de verkeersdrukte, mogelijke spanningen, noem maar op. Dat is dezelfde reden als waarom ik hier nu niet met een Israëlische vlag mag lopen. Ja, precies. Dat is ook zo'n brief. Ja, die wet openbare manifestatie, dat is een instrument van de overheid om iedereen die tegen de overheid protesteert in een hoekje te drukken. En dan zeggen ze, ja, je mag demonstreren, maar ja, wat ze altijd proberen te doen, is ze zetten je op een grasveldje of een parkeerplaats, ergens waar niemand het ziet. Ik heb daar een naam voor, ik ga dat even omschrijven. Dat noem ik kringrukken. Ik ga dat even uitleggen nu. Ja, je moet niet lachen daar. Nee, dit is echt een goed verhaal. Kom, dit is een goed verhaal. Kijk, je gaat met een mannetje, je hebt er ongeveer 7 mannen voor nodig. Dat kan ook met minder, maar met meer kan altijd. Ja, je gaat in een cirkel staan, dus je kijkt naar elkaar. Ja? Je maakt allemaal je gulp open, dan pak je elkaar spikbeet en dan ga je aan elkaar spik trekken. Nou, dat is kringrukken, hè, want het is in een rondje. Nee, hallo, ik ben hier met een serieuze uitleg bezig. Ja? En dat is kringrukken. En ik zal je ook vertellen wat dat nou doet met mensen. Je voelt het voelt hartstikke goed en je bent lekker bezig, maar niemand ziet het. Nou, en dat is wat die wet openbare manifestaties doet met ons. Nou, kijk eens even serieus, kom op. Oké, maar ondertussen is mijn batterij bijna leeg. Oh, oké. Dus, maar toen kregen we de wonbrief. Ja, de wonbrief. En wat gebeurde er toen? Nou, wat er toen gebeurde, die heb ik uiteraard niet aangenomen, want ik heb geen demonstratie aangemeld. Ja. En, dus ik ben verder gegaan. Ik had eerst mijn boombox met een microfoon. Die had ik op het grasveldje, dus op de openbare weg, waar niemand in de weg stond. Je stond naast de auto? Nee. Ik liep naar een grasveldje naast de ingang van de school. Ik stond daar niemand in de weg, ik vormde geen enkel gevaar. En ik liep weer terug om mijn lessenaar te halen. Ik had een steekkarretje bij me. Dus ik liep terug naar de auto en wederom probeerden die ambtenaren mij die wonbrief in mijn handen te drukken. En ik heb ze gewoon genegeerd, want ik heb al gezegd, jongens, ik heb geen demonstratie aangemeld. Ik terug naar mijn auto, lessenaar uit de auto gehaald, op het steekkarretje en ik loop zo dus naar die plek toe. En op een gegeven moment komt er zo'n echt een enorme agent, echt een hele grote vent. Die komt naar mij toe en die zegt dus van daar op het parkeerterrein, en dat is 150 meter van de openbare weg af, dat is de aangewezen demonstratieplek. En ik dacht, joh, ik heb geen demonstratie aangemeld. En toen zei die man van, ik weet niet meer precies hoe het ging, maar op Dumpert staat het, honderdduizenden views, jongens, allemaal kijken, gewoon totaal wappie. Je moet totaal wappie zoeken op Dumpert en dan vind je het. Oké, ik praat hier dus met een hele bekende meneer. Martin Maurik. Ja, dankjewel. Ja, voor het onthouden. Ja, maar ik ga het nu heel goed onthouden vanwege die mooie neus. Ja, nee, en fijn, maar wat er toen gebeurde... Het verhaal ken ik wel, maar je naam niet, sorry, ik ben er slecht in. Maar goed. Weet je mijn naam nog, Martin? Nee, maar dat maken we zo meteen even goed. Daniel, ja, zie je wel, Daniel. Nou ja, dat is goed gezegd, ja. En, ik doe even dit erin, dan kan ik even met je door. Ja, prima joh. Ja. Toen op een gegeven moment zei die man dat ik daarheen moest. En hij zegt, ik vorder nu van u dat u vertrekt. En dat betekent als je dat niet opvolgt, dan word je dus aangehouden. En ik zei tegen die man, joh, ik heb 2 vragen. Ten eerste, daarnet had je hij had het eerst ook over een noodbevel. En toen over een wonbesluit. Ik zeg, waar gaat dit nu over? Nou, daar gaf hij niet echt antwoord op. Want volgens mij, ik weet niet wat er aan de hand was, maar dat ging niet goed. En, hoe heet het? Mijn volgende vraag, ik zei van joh, op een gegeven moment vorderde hij mij dus om weg te gaan. En ik zeg van, u valt mij lastig, wilt u zich verwijderen? Ik maak hier gebruik van mijn recht om te demonstreren. En toen werd ik vastgepakt en toen ben ik aangehouden. Door die grote politieagent? Nee, door 2 anderen. Oh, 2 anderen. Ja, die grote politieagent die zei, ik ga de burgemeester bellen. Ik zeg, nou, doen, weet je wel. Ja. Maar weet je wat ik nou het mooiste vind, hè? Gezien de politiemacht die er stond, zijn er dus gedurende het weekend een heleboel ambtenaren, inclusief de burgemeester, bezig geweest met mij. Maar weet je wat ze nagelaten hebben? Mij even bellen. Dus die mensen zijn bezig geweest een enorme actie op te zetten met enorme politiemacht. Ze hebben jou willen wegzetten als een heel slecht, gevaarlijk persoon. Ja, en dan kom ik daar aanlopen met mijn pak aan, met mijn lessenaar en met een stropdas om. En dan word je dus vastgezet. Ja. En, nou, dat met een kostuum lopen, ik loop meestal in een kostuum, maar niet helemaal. Ja. Dat maakt voor de politie niet uit hoor. Je kan
Nee, maar goed. Wat je wil, je kan maar ik denk, ik ga een toespraak houden. Ja. Hè? Ik ga een toespraak houden. Ik vind dat ik er netjes uit moet zien. Ik heb ook een toespraak voor de gemeenteraad van Stellingwerf gehouden. Ook keurig een pak aangetrokken. Hè? Je mag best met respect met elkaar omgaan. En, nou, ik vond dat maar ben je toen aangehouden? Vroeger zijn we gewoon gearresteerd. Ja, aangehouden, gearresteerd. Ja, klopt. En toen heb je 6 uur in de cel Ik heb 6 uur in de cel gezeten. Ze hebben me daar prima behandeld. Ik was wel een soort van rariteit daar, geloof ik. Je mocht kiezen wat voor boterhammetje je wilde. Nee, ik heb niks te eten gehad. Oh, maar wel koffie of thee? Wel koffie, thee. Ja. Nogmaals, Jezus zegt, komt het mij. Ik vind het heel interessant dat ik hier ben tegengekomen. Martin Maurik. Ja. En ik wens je heel veel succes, want ik denk dat je er wel mee doorgaat. Ja, ik ga je mee door. Ik vind deze actie van je niet-medische... Ja, de niet-medische clownsneus. Ja, ik gewoon bij bol.com, hè mensen, gewoon bij bol.com. Nou, ik kom uit Vlaardingen, dus ik zal het straks met Bassie bespreken. Ja, nou hartstikke mooi hoor. Oké. Hey, dankjewel. Ja, ook bedankt. Dit was Daniel Gerritsen live uit Amsterdam met Martin Maurik. Nou, nu doe ik hem al voor, want mijn bril beslaat een beetje. Nou, wacht even.